Je komt trouwens net van die première af. Ja. Hoe was het? Nou ja, ik had de film al gezien bij Warner, een screening. En dat was eigenlijk, het is een hele bizarre situatie, want jij was er ook. En dan zit je dus met journalisten en dan zit je eigenlijk... En ik zit je vooral te wachten op van, zit ik er nog wel in? Dus het is een hele andere beleving. Zit je er heel gespannen te wachten van, oh, daar is die boot. Misschien komen ze nu bij die boot. Maar toen zat ik ook al heel snel in de film. Toen vond ik hem ook echt al geweldig. Maar vanavond hebben we hem in IMAX gezien. En dat is echt een ongelofelijke ervaring. Dat is echt krankzinnig. Ik heb er nooit zoiets meegemaakt. En ook niet omdat ik er zelf in zit, maar... Het is echt een hele indrukwekkende film. Het is een soort trip. Ja, het is een... Nou, ik zag een interview met Nolan en die zei ook van... Ik wilde eigenlijk een soort VR-experience maken without the goggles, zonder de bril op. En zeker als je een IMAX ziet, het is... Nou ja, it's as close to a war. Weet je wel, het is zo dichtbij kom je niet bij de oorlog, zeg maar. Het wordt wel eens vergeleken met die eerste 30 minuten van Saving Private Ryan van Steven Spielberg, waarin je echt het eerste oorlogsgeweld ziet bij D-Day. Je zit er helemaal in. En dit gaat gewoon anderhalf uur zo door. Anderhalf uur overigens, voor hem is dat kort, hè? Ja, dat vond ik ook, want dat is heel grappig. Want ik had nooit een script gekregen. Want dat krijgen maar een aantal mensen. Dus je krijgt dan als je dan op de set verschijnt, krijg je een bruine envelop. En dan zitten dan de scènes in waar jij in zit. En waarom is dat? Je moet je toch een beetje... Nou ja, kijk, het ding is natuurlijk dat in Hollywood, en zeker met regisseurs als Nolan, die zelf ook dingen schrijven. En zijn broer, weet je, Jonathan Nolan, met wie hij de Batman-films heeft gedaan. Zo'n ding, iemand laat het liggen, iemand neemt het mee, iemand scant het en het staat op internet. En het rare is, bij Dunkirk zou je denken, bij een film als Dunkirk zou je denken, ja... Nou en, want iedereen weet hoe dat afloopt. Maar hij heeft er een twist aan gegeven. Hij heeft qua vorm iets aan mee gedaan. Wat deze film echt qua beleving uniek maakt. Je hebt nog nooit zoiets gezien. Het is echt... hij is Christopher Nolan. Dus hij mag alles maken wat hij wil maken. Maar als je met deze pitch bij een grote studio aankomt... en je zegt hij kost ook nog eens 160 miljoen... Nou ja, dan sta je binnen 2 seconden buiten. Ja, dat gaan we niet doen. Nee, maar hij mag het maken. En gelukkig maar, want het is echt geweldig.